Goedemiddag, welkom bij Culturo TV. Mijn naam is Dennis Rutsch. En vandaag hebben we Henna in de studio. Henna Kanai? Ja, Henna Kanai. En wij gaan het met haar hebben over het toeslagenschandaal. Henna, zou je jezelf willen introduceren? Ga ik eventjes doen. Nou, ik ben Henna Kanai. En wat Dennis al zei, we gaan het hebben over het toeslagenschandaal. En ik denk dat het heel belangrijk is om te weten waarom ik zo geïnteresseerd ben in het toeslagenschandaal. Eigenlijk ben ik vanaf het begin betrokken bij de kinderopvangtoeslag. In de periode van 2004 werkte ik bij een kinderopvangtoeslagorganisatie of een kinderopvangorganisatie. En wij werden toen gevraagd om vanwege de nieuwe wet die eraan kwam, om de ouders om te helpen, te ondersteunen met het aanvragen van de kinderopvangtoeslag. Nou, dat hebben we gedaan. En eigenlijk hebben we vanaf het begin al gewaarschuwd van, we vragen ons af of het wel goed zal gaan. Omdat we veel ouders hadden, die hadden misschien een 0-uren contract. Anderen waren studenten. En maar goed, we hebben het gedaan. En in 2005 begon het te lopen. De ouders kregen de kinderopvangtoeslag. Ik heb ook nog een organisaties geholpen, kinderopvangorganisaties, met hun financiële administratie over de kinderopvangtoeslag. En ik heb ook, en dat is wel een hele belangrijke, een grote organisatie die 3 locaties had, heb ik ondersteund toen hij zag dat het helemaal misging bij de kinderopvangtoeslag. En toen ben ik ook eens gaan kijken van, maar waar zit het fout? Want wij hoorden wel dat het fout ging. Maar bij die organisatie was het heel raar eigenlijk. Nou, en daardoor is mijn interesse gewekt eigenlijk van, wat is er aan de hand? Want wij hoorden ook steeds meer van ouders die geld terug moesten betalen. Wat we heel vreemd vonden. We moesten extra formulieren opsturen naar de Belastingdienst. Wat we voorheen eigenlijk niet hoefden. Dus ook wij hadden onze vragen. Dus vanuit eigenlijk een veranderende situatie bij de Belastingdienst. Want normaal, als je toeslagen aanvroeg, werd dat gewoon verstrekt. Maar... Ja, nou, voorheen, voor de kinderopvangtoeslag, had je een andere regeling voor de kinderopvangtoeslag. Je werkgever betaalde een derde, de Belastingdienst betaalde een derde en jij als ouder betaalde ook een derde. Ja. En dat vonden ze te ingewikkeld of niet echt kostendekkend, omdat je best wel organisaties had die die bijdrage van de Belastingdienst niet konden betalen en ook niet wilden betalen. Waardoor de ouders dus of geen kinderopvang konden regelen voor hun kinderen. En dat vonden ze gewoon niet fijn, de Belastingdienst. Dus die is toen met de nieuwe wet gekomen. En die nieuwe wet? Dat was eigenlijk dat de Belastingdienst die gaf eigenlijk het gedeelte van de werkgever en de belasting. Die vergoedde de Belastingdienst. En de ouder die had dan een bijdrage die ze eventueel konden betalen. Dus eigenlijk bleven zij gewoon... Het bleef voor de ouder ongeveer hetzelfde. Het werd wel iets eigenlijk voordeliger, dat moet ik wel zeggen. Voor de ouders? Voor de ouders, het werd iets voordeliger. Want de Belastingdienst gaf toch wel iets meer. En er werd ook meer gekeken naar de salaris. Ja. Veel meer dan wanneer je bij een organisatie werkte. Dus het was een stukje zekerheid? Het was zekerheid. Ja. En voor de ouders was het ook gewoon beter eigenlijk. En waar is het dan misgegaan? Waar het misgegaan is dat in 2005, toen kwam de Belastingdienst erachter dat er wel veel meer gebruik gemaakt werd van de kinderopvangtoeslag dan ze berekend hadden. Waardoor het dus bezuinigd moest worden. Let wel, in 2005, want voordat ze echt tot de bezuinigingen zijn gekomen, hebben ze de opdracht gegeven aan het Centraal Bureau van Statistiek om te gaan kijken hoe de populatie van de kinderopvangorganisaties uitzag, de gebruikers. En dat ging tot de 3e generatie. Dat hebben ze gedaan. Ja, en toen moest er bezuinigd worden. Gewoon keiharde bezuiniging. Want waar kwamen ze achter toen ze die controle hadden uitgevoerd? Nou, dat het wel heel veel
eerste, tweede, derde generatie waren. En dat die ook wel heel veel kinderopvangtoeslag moesten krijgen, ontvangen. Gewoon volgens de wet, volgens de regels. Omdat hun salaris was minder. En daar schrokken ze een beetje van. En die mensen werden later, ben ik achtergekomen, de hot genoemd. De hoge, hottor of zoiets. Een hoge toeslag. Dus die werden er extra uitgehaald. Oké, en op basis van zo'n hottor of zo was het, ja. Van het onderzoek van het CBS is aan het licht gekomen dat voornamelijk of grotendeels allochtonen gebruik maakten van de toeslagen. Of werden die er alleen maar uitgepikt? Nee, nou, ze kwamen erachter dat het was. En ik vind het woord allochtoon. Ik denk, ja, wat allochtoon. Als je hier al 3 generaties woont. Ja, maar ik heb het eigenlijk over de niet erkende Nederlanders. Want dat is het ook vaak, hoor. Ja. Want op zich zijn het heel vaak, waren het toch gewoon Nederlanders. Ja, nee, tuurlijk. Ja. Maar om de terminologie te gebruiken. Ja, wat hun gebruiken. Ja. Daar kwamen ze achter eigenlijk. En wat het ook was, ze keken ook naar de kinderen ook, hè. Ja. Want je hebt heel vaak heb je gewoon Nederlanders, de autochtonen, maar die zijn weer gelieerd aan een man van buitenlandse afkomst, dus dat telde ook mee. En wat ze ook deden was de kinderopvangorganisaties met buitenlandse eigenaren ook extra in de gaten houden. Juist, ja. Want ik kan me een van zo'n organisatie, het Bootje, dat ik op LinkedIn las ik daarover. Scheepvarend scheep, ja. Dat verhaal staat op LinkedIn, is te lezen. En dat is echt een gruwelijk verhaal. Dat is heel erg gruwelijk. En die organisatie, die mevrouw, die had ik geloof 3 locaties. In Rotterdam had ze er 1 en ik geloof 2 in Zeeland. En het frappante is dat die van Rotterdam, die werd uitgezocht. Die werd extra in de gaten gehouden, maar die van... en daar zaten heel veel allochtonen. Maar die van Zeeland, daar was niks mis mee. Want dat waren gewoon autochtone afnemers. Dus dat is dan ook... Het was dus niet gelieerd eigenlijk aan die organisatie, aan die mevrouw, maar eigenlijk aan de populatie, zou je denken, als je het gewoon gaat kijken. Maar anders hadden ze ook die van Zeeland moeten aanpakken. Dus eigenlijk hebben ze gekeken naar de gebruikers? Ze hebben naar de gebruikers gekeken. En dit is een inside story wat ik gehoord heb van een van de gedupeerde ouders die bij het voortvarend scheepje zat. Dat ze ook wel een autochtone collega's hadden. En die hoefden niks terug te betalen. Maar die kregen wel ook toeslagen? Die kregen ook toeslagen. Maar die hoefden niks terug te betalen? Die hoefden niks terug te betalen. Die zaten in hetzelfde schuitje? Ja. Kinderen zaten ook gewoon daar bij die kinderopvangorganisatie. En dus, is daar een verklaring voor waarom die mensen dan niet terug Nou, ik denk dat er is nooit een verklaring voor geweest. Ja. Maar ik denk als je logisch nadenkt, dan weet je al wat de verklaring is. Ja. En hou er erg in ook... er is ook echt gezegd in het rapport ongekend onrecht dat het gewoon institutioneel racisme was. Wat de Belastingdienst heeft gedaan. Aangetoond dus. Ja, het is aangetoond. Dus dat is gewoon... Dat is de verklaring. Dat is de verklaring. En wat is de reactie van de Belastingdienst zelf geweest hierop, weet je dat? Nee, dat doet de Belastingdienst niet zo heel erg veel, hoor. Ze proberen er zo min mogelijk over te praten. Ja. Ze hebben wel gezegd van ze erkennen het, want dat moest voor het oog van de wereld. Maar daarna ging het alleen maar over foutjes. Foutjes? Ja, over foutjes die gemaakt zijn of door hun. Of sommige ouders hebben wel een foutje gemaakt. Maar wat ze vergeten om te vertellen is dat ze meer dan 21 wetten hebben overtreden. Meer dan 21 Meer dan 21 wetten. Maar zij zijn onschendbaar, toch? Ze zijn onschendbaar, ja. Want ik geloof dat het Van Huffelen geweest is. Die heeft ze aangeklaagd. Ook de ambtenaren. En de Raad van State. En we weten de rol van de Raad van State in dit dossier. Die heeft gezegd, maar ze zijn onschendbaar. Ja. Dus je kan ze niet aanklagen. Nee. En ik denk dat dat wel de vrijbrief is geweest voor de Belastingdienst.
Om eigenlijk nog steeds door te gaan. Ja, want Met het institutioneel racisme. Want we houden erg in, want dat heb ik me ook wel eens afgevraagd. Als het nou allemaal witte, autochtone kinderen waren geweest en ouders, dan was het al lang opgelost. Ja. Ja. En nou denken ze van, joh, laat ze maar lekker stikken. Ja. Ja. Ja, maar We willen ze gewoon terug weer. We willen niet hebben dat de allochtonen, zo kijk ik ernaar hoor, en misschien zie ik het zwart-wit, dat de allochtonen omhoog komen. Wat houden erg in? In die groep ouders zijn de advocaten, er zijn bedrijfseconomen. Het is echt niet de onderkant van de maatschappij. Ze hebben gewoon iedereen, IT-specialisten. Gewoon het moment, omdat je dus allochtoon bent. En misschien wel derde generatie hoor. Ja. Dan moest je gewoon, je kopje moest eraf. Ja, en er zit dus ook een element van afgunst en jaloezie. Afgunst, jaloezie. Nou, is het afgunst, jaloezie? Ik denk dat het meer is het niet willen erkennen dat allochtonen slimmer zijn dan ze denken. Ja. Dan ze willen hebben. Ja. Want dat is het. Ja, want ze worden voorbijgestreefd. Ze worden voorbijgestreefd. Want je vertelde ook dat je veel ondernemers kent. Ja, veel ondernemers, zwarte ondernemers. Die dus en dat kan toch niet. Zijn. Ja. En dat het opvallend veel zwarte ondernemers zijn. Klopt. En dat daar ook iets niet klopt. Er klopt iets niet, want weet je, we hebben het nooit over de blauw. We hebben het nou alleen over het roze gedeelte, of rood. Dat is dan de toeslagen. Maar ook bij de inkomstenbelasting, de omzetbelasting, is heel veel fout gegaan. Of fout gegaan. Hebben mensen gewoon ten onrechte aanslagen gehad. Omdat de Belastingdienst ging ervan uit. Voor alle aanslagen die wij versturen, heb je misschien 10% die een bezwaar in gaat dienen. En de rest is mooi meegenomen. Oké, dan pakken ze dat geld gewoon terug. Ja, die 10% en dan de rest hebben ze gewoon extra. Ja. Dat is gewoon om hun begroting kloppend te maken. Ja. Dus de mensen kregen gewoon een aanslag en dan was het maar, betaalbaar. Ja, dat is 90% betaalde. Ja, precies. Nou, die 10%, Ja, dat procederen. Ja, klopt. Want ze moesten het toch niet betalen, dus we calculeren dat erbij. Ja. Oké. Ja, het zijn hele vieze spelletjes. Zijn er gespeeld, worden er gespeeld. En tot op de dag van vandaag dus. Precies. Daarom zeg ik ook, worden er gespeeld nog steeds. Ja, de stand van vandaag. De stand van zaken. Ja, dat is nog steeds. De stand van zaken op dit moment. Is nog steeds niet echt goed. Nee, wat het is wat de Belastingdienst doet, die wijzigt gewoon van alles tussendoor. Die heeft nou je had 2 routes had je. Commissie werkelijke schade. En je had een gelijkwaardig herstel van Prinses Laurentien. Gelijkwaardig herstel of een commissie werkelijke schade, daar is een wachtlijst waar je u tegen zegt. En dat gaat voor geen meter. Want ik weet dat toen het schandaal bekend werd, werd er gezegd, je moet luisteren naar het verhaal van de ouder. Hoeven geen bewijs of misschien soms aanvullend. Maar we gaan het niet echt helemaal uitzoeken. We gaan er gewoon van uit, de ouder vertelt het ware verhaal. Dat is helemaal gewijzigd. De ouders die moeten van alles, dingen wat normaal gesproken moet je 5 jaar je documenten bewaren. Soms 10 jaar of 7 jaar. Hangt er vanaf wat het is. Maar nu vraagt de Belastingdienst stukken van 15 jaar geleden, 20 jaar geleden. Dat hebben die ouders niet. Nee, maar die wet kun je toch niet, dat zou dan vanaf nu ingaan, toch? Als je een wet aanpast. Nee, want dan dus wordt het gewoon. Zij doen met terugwerkende kracht. Zij doen gewoon met terugwerkende kracht. Maar omdat ze dus onschendbaar zijn. En ze denken dat ze kunnen doen wat ze willen. Want als je ook kijkt naar de Kamerdebatten. Er is zo een staatssecretaris die claimt dat zij het naar boven gebracht heeft. Nou, dat klopt voor geen meter. Palmen, was dat? Ja, ze heeft dan wel die memo geschreven, Sandra Palmen. Ja. Maar toen ze zag dat er niks mee gebeurde, heeft ze niks gedaan. Ze is gewoon verder gegaan. Ze is nog gepromoveerd, geloof ik. Ze is verder gegaan met haar werk. Ja. Zij is en blijft gewoon een ambtenaar. Ja. En dat is ze nu nog steeds. Ja. Want de Tweede Kamer, er worden moties aangenomen en die voert ze gewoon niet uit. Want ze wil het gewoon maar niet. zij is toch degene die dit aangekaart heeft? Nee, zij heeft het niet aangekaart. Ze moest een memo schrijven voor haar
leidinggevende voor het ministerie van Financiën. Want er waren klachten. Ja. Nou, ze heeft het uitgezocht. Ze heeft gezegd van joh, dit gaat niet goed. Jullie overtreden de wet. Jullie moeten die ouders gewoon schadeloos stellen. En toen was het een kleine groep ouders. Want niet iedereen was nog zover. Nou, ze heeft het geschreven. Ze heeft het aan haar leidinggevende, of weet ik veel wat, directie-generaal gegeven. En die hebben er niks mee gedaan. Maar zij heeft ook niet gezegd van, hé, ho even. Wat is er met mijn stuk gebeurd? Wat is er met mijn stuk gebeurd? Gaan jullie nog actie ondernemen? Heeft ze niet gedaan. Ja. Degene die dit aan het licht hebben gebracht is Farid Azarkan. Ja. Sylvana Simons, die is daarop ingegaan. En niemand geloofde ze. Want wat ze zeiden, ach je overdrijft, je bent een buitenlander. Ja. Totdat Pieter Omtzigt en... Nee, eigenlijk was het een Renske Leijten. Die ging zich ermee bemoeien, omdat veel ouders gingen toch naar haar. En omdat zij een autochtoon was, hebben ze haar geloofd. Toen is Pieter Omtzigt erbij gekomen en die geloofde ook het verhaal eerst niet hoor. Laatst heeft hij een podcast gehad en hij kon het zich niet voorstellen. Maar toen is hij erachter gekomen hoe erg het was. En toen zijn ze samen gaan trekken, Farid en hoe heet ze nou weer? Sylvana, Omtzigt en die andere van de SP. Ja. Maar eigenlijk was het Farid die het naar buiten heeft gebracht. Maar Farid die was geconcentreerd op de Marokkaanse gemeenschap en Turkse gemeenschap. En dat is logisch, want de Marokkaanse personen en de Turkse die gingen naar hem toe. Ja, natuurlijk. Die zeiden van, hé, moet je kijken, hoe kan dat? Ja. En later zijn ze erachter gekomen van, nee, de Caribische bevolking die is het zwaarst getroffen. En Rotterdam is nog het meeste getroffen van alle grote steden. Want hou er erg in die periode had je leefbaar hier aan het bewind. Oh ja. Nu ook weer. Ik hoop niet dat ze erin komen, maar goed. Maar die is gewoon racistisch, hoe je het went of keert. Ja, dus die kregen het dubbel op. Want ook de gemeente heeft eigenlijk ook de ouders in de steek gelaten. Maar ook de ombudsman. Toen de tijd, want er zijn ouders die zijn naar de ombudsman gegaan. En iedereen gelooft gewoon de Belastingdienst. Ja. Maar het is de Belastingdienst. Het is de Belastingdienst die het gedaan heeft. Die maakt geen fouten. Nee, nou die maakt hele... Ja, daar komen we dus nu achter. Ja, precies. Ja? Nou, en het zijn geen fouten. Nee, het is structureel, toch? Het was gewoon doelbewust. Het is beleid geweest. Het is beleid geweest. We moeten bezuinigen. En we gaan gewoon kijken naar de allochtone bewoners. Want die zijn het meeste getroffen. Ja. En vanuit deze situatie waarin we nu zitten, er is vanuit de Belastingdienst gebeurt niet veel. Er gebeurt niet veel. Wat ze nu gedaan hebben, ze hebben ineens hebben ze commissie werkelijke schade stopgezet. Ja, vanaf per maart was dat geloof ik. Per maart is dat. En de ouders moeten dus kunnen kiezen tussen mijn herstel en tussen gelijkwaardig herstel. Maar wanneer ze dat doen, doen ze gelijk afstand van alle rechten eigenlijk al. Dat ze geen bezwaren in gaan dienen en weet ik veel wat. En ze mochten zich tot, ik geloof 31 maart aanmelden. Ja. En 2 weken daarna kregen we ineens een bericht dat er 64 miljoen documenten gevonden zijn in een kluis. 64 miljoen, 2 weken later. Ja, data dingetjes, 2 weken later. Nadat een hoop mensen al getekend hadden. Nadat een hoop mensen al getekend hadden. En geen bezwaar konden maken. Dus die ook, want heel veel ouders hebben nog geen dossiers. Ze weten ook niet. En je hebt gewoon die dingen nodig. Ja. Want je moet weten waarom ben jij zo behandeld. Ja, tuurlijk wil je dat weten. Ja, klopt. En het schijnt dus dat ze intern hebben gekeken. En dat ze zeggen, er zijn niet zoveel relevante stukken. Maar ja, dat is logisch. Want wat is relevant? Wie bepaalt dat? Precies. En dan heb je een mevrouw Palmen. Die eigenlijk die alleen maar voorloopt.
die is gewoon een pagaai. Papegaai, wat Minfin zegt, of ministerie van Financiën zegt, dat zegt ze 1 op 1. Want zij had het erover, ja, die Q-schijf, dat kan nooit iets op zijn. Nou, Q-schijf, al die stukken zitten op de Q-schijf. Ja, ja. En nu las ik van het weekend dat ze 40 miljoen data dingetjes hebben gevonden die relevant zijn. Nou ja, maar ja, dat zeggen hun. Ik heb zelf het idee, en zo zijn er meerdere ouders, die denken dat die andere 20, die zijn wel zeer belastend. Ja. En dat ze die gewoon weggefilterd. Ja. Dus we zijn benieuwd wat er gaat gebeuren. Ik vind echt, maar het is gewoon een doos van Pandora. Het is zo grof dat het is moeilijk te geloven dat het waar is wat er gebeurd is. Ja, klopt. En al die mensen die dat overkomen en die daarin zitten, wat kunnen die doen? Waar kunnen die heen? Zijn er organisaties? Ja, er zijn lotgenoten, contactgroepen. Je hebt een quota-rapportage. Je hebt een gelijkwaardige stel. Je hebt een gemeente. Ja. Die kan je soms doorverwijzen. Ook voor psychologische hulp. Maar ook als je huis helemaal... want als je zo lang in de penarie hebt gezeten... Ja, je huis ziet er soms niet uit. Nou, dan zou je eventueel daar naartoe kunnen gaan. Kijken voor een brede ondersteuning. Ook dat hebben ze gewijzigd weer. Aangepast. Verminderd dus. Verminderd. Je weet het, als ze het gaan verminderen, dan gaat het altijd achteruit. Ja. En ze doen het altijd onder het mom dat het beter is. Ja. Efficiëntie. Efficiëntie, maar dat de ouders het willen. Ja. En ik zit ook in diverse groepen en dan lees ik dat die ouders wel eens vragen... Ja, maar met welke ouders praten ze dan? Ja, want die krijgen we nooit te horen. En die verhalen, dat hoor je ook niet. Nou, laten wij dan een soort van tamtam gaan spelen en geluid maken en rugbaarheid geven aan dit schandaal nog steeds. Zodat het niet in de vergetelheid raakt. Het raakt in de vergetelheid. Ja. En weet je, het komt ook een beetje door het narratief wat de Belastingdienst rondbazuint over de ouders. En over de kinderen, dat ze hebberig zijn. Ja. En ze hebben toch al hun geld gehad. Ja. Maar ze hebben 30.000 euro gehad. Ja, maar sommige mensen, die moesten geloof ik 2 ton terugbetalen. Ja, en sommigen hebben 150 terugbetaald. Ja. En dan de schade wat ze hebben gehad. Want dan is het alleen maar 150 aan de Belastingdienst. Maar je hebt andere schulden ook terug moeten betalen. Maar sommige mensen zijn hun bedrijf kwijt. Zijn hun bedrijf. Zijn hun huis kwijt. Zijn hun gezin kwijt. Klopt. Dat doe je niet. Dat compenseer je niet met 30.000 euro. En dat moeten mensen realiseren. Ja. Want er zijn ook mensen die zeggen, maar wat zeur je nou? Je hebt toch geld gekregen? Je hebt toch geld gekregen? Nee, maar terwijl dat is het niet. De psychische problemen en de klachten en de impact daarvan is zo immens diep en gaat zo... Het gaat zo ver. Want als je gaat kijken, als dit in Amerika was geweest... Nou, dan had je gelden gekregen waar je tegen... Dan was Amerika gelijk failliet. Ja. Want als je kijkt naar het aantal, er zijn nou 40.000 gezinnen. Of tenminste geen gezinnen. 42.000 aanmeldingen. Ja, en er zijn 40 die zijn erkend. Ja. En er waren eerst 90 of zo die zich aangemeld hadden, maar die zijn... Maar hou er erg in, er zijn mensen afgewezen en die gaan in bezwaar. En die hebben rechtszaken en die worden naderhand toch wel weer erkend. Oké, die worden toch opgenomen? Die worden toch opgenomen, want ze hebben niet goed gekeken of zo, of weet ik veel wat. Dus dat heb je ook. Ja, maar het is toch, kijk, sommige dossiers werden afgewezen of mensen moesten terugbetalen omdat ze een handtekening vergeten waren. Ja. Maar ieder wel denkt... Maar dan hebben ze daarna, dus wel het formulier met die handtekening opgestuurd. Ja. En dan zegt de Belastingdienst, we hebben het niet ontvangen. Ja. En dan krijgen die mensen later hun dossier, want sommige mensen hebben hun dossier gehad. En dan zien ze dat formulier met die handtekening. Maar wat kan je daar dan tegen doen? Niks. Je kan eigenlijk niks doen. En dat komt door de onschendbaarheid van de Belastingdienst van de ambtenaar. Van de ambtenaar. Ja, want eigenlijk als je sec gaat kijken, is er naar mijn idee gewoon gefraudeerd door de Belastingdienst. Want die stukken zijn er. En hoe zou je dat kunnen aanpakken?
dan moeten de wetten worden aangepast. Ja, maar dat gaat niet gebeuren. Dat gaat niet gebeuren. Nee. Nou, willen ze dus wel, en dat vind ik wel mooi, en ik vraag me af of het aangenomen gaat worden. Ik zag het, vrijdag zag ik het staan, dat ze een wet willen, gaan ze in de Tweede Kamer bespreken, dat ambtenaren die frauduleuze handelingen of weet ik veel wat, dat die dus wel aangeklaagd kunnen worden. Ja. Maar de vraag is, wordt het aangenomen? Dat is een voorstel. Ja, dat is een voorstel. Ja. En hou er erg in. Wij hebben geen echte democratie meer, hè? Nou, niet echt, nee. Nee, want wat het is, al wordt de motie aangenomen, dat heb ik gezien bij de debatten. Als de staatssecretaris het niet wil uitvoeren, doet hij het gewoon niet. Nee. Dus ja, wat voor rechtsstaat hebben we? Een beetje poppenkast. Een poppenkast. Ja. Een beetje, maar dat weten we. Ja, maar ze pochen te vertellen wat een geweldige democratie we hebben. En dat hebben we niet. Ja, maar er zijn een hoop mensen die dat graag horen, want als ze het niet horen, dan raken mensen in paniek. Ja, klopt. Je wil mensen toch een beetje rustig hebben. Ja, maar als je goed gaat kijken, als je gewoon als Nederlander naar de debatten kijkt, dan zie je al van er is geen democratie. Ja. Want wat de staatssecretaris of de minister zegt, ja, maar die ga ik niet uitvoeren. Nee, dat wijs ik af. Ja. Of Tweede Kamer. En heb je weer, nou is er een minderheidskabinet. Maar ook die kabinetten, die coalitiepartijen, die maken afspraken. Ja, dat is wel duidelijk met Sovjetten die nu. Maar dat zag je ook bij de toeslagenschandaal. Als daar een debat is, dan heb je een paar die keihard willen strijden voor de toeslagen. Getroffenen eigenlijk, want ze zijn getroffen door het schandaal. Het komt van buitenaf, ze hebben er niks aan kunnen doen. Want daarom is het ook geen affaire. Want nee, dit is een schandaal. Het is echt een schandaal. Ja. En dan zie je dat ze mee moeten stemmen met een motie waar ze eigenlijk niet achter staan. Ja. En dat komt omdat Belastingdienst, ministerie van Financiën, die hebben gewoon de macht. Ja. Ik denk dat daar zit echt de macht. En zie je een mogelijkheid om buiten de wetsvoorstel die er nu ligt, om daar iets aan te veranderen? Nee. Nee, dat is dus eigenlijk blijft het gewoon blijft het bij hetzelfde en het blijft bij hetzelfde. Hopen dat het nooit meer gebeurt of hopen dat het stopt. Het is nu al bezig. Want? Nou, er zijn ouders die moeten nou weer kinderopvangtoeslag terugbetalen. Het hele bedrag. Nee, gewoon voor het nieuwe jaar. Of voor de afgelopen jaar, 2024. Ze hebben nou de definitieve beschikking gehad. En ineens krijgen ze weer een nulbeschikking. Ja. Dus ze zitten nog ergens in die malle molen dat ze fraudeur zijn. Dus ze krijgen opnieuw weer gewoon die toeslagen die ze terug moeten betalen? Ja, terwijl dat niet kan, want die kinderen zitten gewoon op de opvang en die ouder werkt gewoon. En dan heb je ook nog want dat is ook fout geweest, ze hebben een stop hebben ze gehad voor de schulden. Ja. Het zou een jaar duren. Het heeft geloof ik 4 jaar geduurd. En nu krijgen die ouders allemaal aanmaningen. In 1 keer? In 1 keer, dat ze het moeten betalen. Ja. En er wordt gezegd, en ik weet niet in hoeverre dat zit, maar er wordt gezegd dat de mensen kunnen een persoonlijke betalingsregeling afsluiten. Maar er zijn mensen die moeten iets van 60.000 terugbetalen. Ja. Wat voor persoonlijke betaalregeling kan je daarmee doen? En kijk, je kan zeggen, ja, maar de ouders wisten dat ze het moesten betalen. Tuurlijk. Maar de ouders zaten in zo'n stress, want het was net nadat ze erkend zijn. Ja. En dan horen ze, het wordt gestopt. De Belastingdienst heeft verzaakt om de ouders een reminder te sturen. Al is het 1 keer in het half jaar of 1 keer in het jaar van hé, mevrouw, houdt u er erg in? Wij hebben nog dat en dat bedrag openstaan. Het zit nu op de pauze. Nou. U mag het nu betalen, of voor een betalingsregeling, of u mag ook wachten tot we het eraf halen. Hebben ze niet gedaan. Nou. Dus de ouders, veel ouders waren heel dat ding vergeten. Ja, en dat komt nu ineens rauw op hun dak. En dat komt nou heel erg rauw op hun dak. En wat is daar tegen te doen? Wat kun je daar tegen ondernemen? Daar zijn ze nog mee bezig. Maar ik zeg je eerlijk, de Belastingdienst is heel erg, die wil eigenlijk niks meer. Die heeft er genoeg van. Dus ik denk dat die ouders het gewoon moeten gaan betalen. En dat ze dus misschien weer in de MNSP, WNSP komt. Want houden erg in, er waren ook ouders die wouden dus in de schuldsanering gaan.
En de MNSP, de minderlijke schulddingen. Maar de Belastingdienst werkte dat tegen. Werkte dat tegen? Ja, dat was toen met de toeslagenschandaal. Hadden ze zoveel schulden van de Belastingdienst. En dan ook nog andere. En dan kan je dus een minderlijke schuldhulpverlening kan je ingaan. Dan spreek je met die schuldeiser af van joh, dat en dat over 3 jaar. Over 3 jaar betaal ik dus een, wat is het? Zoveel procent. En de Belastingdienst hield het tegen. Zodat de ouders naar de rechtbank moesten. Om aan de rechtbank te vragen dat ze gesaneerd, dat ze eigenlijk een soort failliet verklaard werden. Maar wat schiet de Belastingdienst daar dan mee op? Niks, maar ze waren gewoon, Want ze krijgen niet het geld terug. Als zo'n persoon persoonlijk failliet gaat. Nee, maar ze wouden, ik heb zelf het idee dat ze die mensen wouden vernederen. Er staat ook er was ook iets en dan denk je, in dat ding van dinges moet je maar kijken. Moet ik weer even opzoeken wat van het voortvarend scheepje. Vooral in dat dossier zag je mails. En nou, ja. Oh ja, waarin echt conversaties tussen belastingambtenaren onderling te lezen was. En dat het in het dossier stond. Het stond gewoon in de dossiers. Ja. En dat is gewoon, ze wouden de mensen gewoon vernederen. Nou ja, misschien is dat iets waar we de volgende keer over kunnen hebben. Ik denk dat we dat moeten doen. Om dat toch eens ook in beeld te brengen. Hoe de Belastingdienst zelf daarin hun mensbeeld. Ja, hoe zij mensen zelf benaderd hebben. Hoe zij zelf de mensen die ze eigenlijk moeten dienen. Ja. Nee, dat was niet. Ja, precies. Dus, wat het is, het mensbeeld was verkeerd bij de Belastingdienst. En er waren ambtenaren die er tegenin gingen, wilden gaan. Maar die zaten ook in dubio, want dan had je kans dat je een baan kwijtraakte. Ja, kijk, of je raakt je baan kwijt, of elke promotie kun je op je buik schrijven. Precies. Dus ik snap, ik weet in het begin dacht ik al van ja, maar als je daar werkt, dan zeg je er wat van. En als zeg je er wat van, maar als er dan niks gebeurt, dan denk je ook ja, laat maar. Ja, ik heb wat gezegd. Ik heb het gezegd. Ja. En dat snap ik ergens ook wel. En het is, en als je ook gaat kijken, ook veel van die ouders zijn ook afgesneden van het sociale vangnet. Want normaal gesproken, als jij dus eigenlijk niks hebt, hè. Ja. Er wordt gezorgd dat je een minimumbedrag hebt, een leefbedrag. Maar als de Belastingdienst dus al beslag legt op je salaris, leg beslag op je bankrekening, dan heb je niks. Nee. Maar dan zou zo'n een voedselbank of een kledingbank, zo'n sociale vangnet zou jou moeten ondersteunen. Ja. Of de gemeente. Maar ook daar waren ze van afgesloten. Hoe dan? Nou, wat het is, op papier hadden ze dus veel geld. Oh, oké. Ja. En al kwamen de ouders met het verhaal van ja, maar de Belastingdienst die legt beslag op mijn rekening en op mijn salaris, dus ik heb helemaal geen geld. Ja, maar volgens de wet zien wij dit. Ja. Dus de ouders zijn helemaal, of de gezinnen, die zijn echt kapot gemaakt. Ja. Nou, misschien is het goed om dat ook eens een keer te vertellen en ook in beeld te brengen hoe ze dat gedaan hebben. Ja. Want er is heel veel informatie, documentatie te vinden online. Klopt. Maar jij kent ook heel veel organisaties. Ik ken organisaties, ik ken ook ouders. Ik ondersteun nog ouders ook. Ja. Ik ga eens kijken of ik daar ouders kan vinden en jongeren. Die zelf in verhaal. Want kijk, ik vertel het van horen, hè. Ja. Maar als hun je het zelf vertellen. Ik wil het verhaal van de jongeren ook wel heel graag. Ja, ik denk dat het heel belangrijk is. Want wat ze vergeten, en dat vind ik wel mooi van Rotterdam. En ik hoop dat dat doorgaat. Rotterdam wil, het is een hotspot. Ja. Het kinderopvang toeslagenschandaal. Dus die wil in samenwerking met het archief echt iets gaan maken. Ook om te kijken hoe het intergenerationeel doorwerkt. Want dit is iets intergenerationeel, ja, precies. Zeker. Want hou er erg in, er zijn jongeren, die zijn nou 40. Ja. En die hebben kinderen. En die hebben misschien ook al kleinkinderen. Ja. Dus dan heb je die ouders, eerste generatie, tweede generatie het kind, derde generatie hun kleinkind. Ja. Vierde generatie hun achterkleinkind. Ja. En hoe je het went of keert, je geeft het door aan je volgende generatie. En daar moet gewoon een stop aan komen. Want je krijgt gewoon hele boze
Generaties zometeen. Ja, mensen precies. die nergens naartoe kunnen met hun, Die nergens met hun woede. En die ook de overheid niet vertrouwen. Ja. Hou daar erg in, want die overheid heeft ze in deze situatie Ja. geduwd eigenlijk. Ja. Ze hebben schulden, ze hebben diploma's die kunnen halen. Ja. Of niet de diploma's die ze wilden. Ja. Ja, en nu kan het ook niet meer, want sommigen werken, anderen hebben nou een gezin. Ja, Ja. ga dan nog maar studeren. Ja, ze overleven nu. Nu is het Ja. overleven. Klopt, ze hebben geen jeugd gehad Ja. en geen toekomst en een heden eigenlijk ook niet Ja, echt. maar die jeugd, als je jeugd afgepakt wordt, wat heb je dan? Wat heb je? Dan Niks, sta dat is je het belangrijkste. in overlevingsmodus. En dat is... Ja, want eigenlijk als je goed gaat kijken heeft de overheid de rechten van het kind ook Ja, geschaad. ja, dat is ook zoiets waarvan ik denk van, ja, moet toch iemand zijn die daar wat van vindt. Ja, Maar nou, er is wat, het is uitgesproken, hè. ja. Maar ze zeggen er Maar wat niks van. gebeurt ermee? Nee, er gebeurt niks. En in het begin, wanneer er zo'n rapport komt of een artikel, heeft iedereen het erover, behalve Ja. de Belastingdienst. Ja. En daarna appt het gewoon Ja. weg en dan lijkt het of iedereen het vergeet. Ja. En dat komt dan toch, omdat houden erg in heel veel autochtone gezinnen, kennen ze niemand die dat meegemaakt Ja. heeft. En ik ga iets bouts zeggen, denk ik hoor. Onbewust denken veel autochtonen toch van, ja, maar ze zullen het zelf wel naar gemaakt hebben. Want het superioriteitsgevoel wat ze hebben, of het neerbuigende wat ze hebben naar mensen van een andere, het is geen ras, Afkomst. andere afkomst, dat zit gewoon in ze. Dat is ook intergenerationeel overgebracht, toch? Ja. Ja, dat moet je niet vergeten natuurlijk, hè, want Ja. het komt ergens vandaan. Het komt ergens vandaan. Je hoeft je er niet van bewust te zijn, maar Het is er wel. En dan zien ze dus veel een allochtoon en dan zeggen ze, ja, maar dat hebben ze zelf gedaan, want ze kunnen dat niet. ja, maar je ziet het toch op de televisie de hele tijd? Ja, Dus het wordt bevestigd. het wordt gewoon Ja. bevestigd. Ja, Ja. Dankjewel, Henna. graag gedaan. Dankjewel voor het eerste leuke, goed gesprek. Ja. Ik hoop dat mensen er wat aan hebben, dat ze er iets Ik aan hoop het opsteken. zeker. Ik hoop dat ze een beetje een richting hebben gekregen welke kansen op kunnen als ze in de situatie zitten waar we het nu over hebben, over het toeslagenschandaal. Ja. En je kunt natuurlijk altijd contact opnemen met Contour TV, met mij of met Henna. En dan kijken we of we je verder kunnen helpen. Ik hoop dat wij nog een gesprek gaan voeren in de toekomst. Ja, ik hoop het wel. Weet je, ik denk dat je ook met de anderen moet praten. Ja. Organisaties, jongeren, Ja. vaders, Vaders, moeders. En misschien ook wel de oma's, want ook houden erg in, vooral bij een allochtone, wij zijn een familie. Ja. Dus als het kind in de problemen zit, die ouders voelen het ook. Ja. En die geloofden vaak ook dat die kinderen wel iets gedaan hadden. Want ja, het is de Belastingdienst. Ja, en ik denk dat het voor hun ook een klap geweest Ja, is. het is de Belastingdienst. Klopt. Hoezo maakt de Belastingdienst dan fouten? Precies, en wat ik ook het narratief wat ze lopen te verkondigen van de Bulgare fraude. Ja, Nee. ja. Nee, het heeft ze alleen nog meer gevalideerd Ja. om nog harder in te slaan. Ja, want om even terug te pakken, dat de Bulgare fraude, dat was de... 2011 of zo was dat. en En dit begon al in 2005. Oh, oké. Dit is dus voordat het met de Bulgaren gebeurde. Ruim Want voor de Bulgare fraude. Bij de Bulgare fraude was er sprake van dat de Bulgaren een UWV-uitkering hadden. Klopt. In Bulgarije. En daar woonden. Ze woonden daar en ze kregen, en wat het ook is, het ging ook over de huurtoeslag, zorgtoeslag en de ja. kindgebonden toeslag. Dus niet over de kinderopvangtoeslag. Maar dat gooien ze erbij om van, Oh, ja, zie je wel, we moeten het doen. Ja. Om het meer body te geven. Om en het meer body te geloofwaardig geven, zijn. wat ze al 5 jaar deden, hè? Ja. En dan die lijsten wat er waren en zo. Ik denk dat we het daar ook eens een keertje nog even... De lijsten. Ja. De zwarte lijsten. De zwarte lijsten, er waren er heel veel. Ja. Ontelbaar eigenlijk. Ja, hoe Maar je de erop komt en hoe je eraf komt. Ja, nou, eraf komen, dat gaat heel moeilijk, schijnt het. Ja. Ja. Maar ja, dan moet je BKR-registratie hebben en dat moet je dan in mogen zien. En daar moet je dan iets aan doen. Ja, dat kan. Dat dat kan de duurt 5 gemeente. jaar. Ja, maar de gemeente, en dat zegt de gemeente dan, die kan je daarbij helpen. Dat het eraf gaat. Ja. Maar voor zulke dingen moet je toch echt even je gemeente bellen, je eigen gemeente. Ja. Want als het goed is hebben ze allemaal een eigen toeslagenafdeling. En even informeren. En je kan altijd quota-rapportage bellen. Quota-rapportage. Rapportage, Ja. oké.
Die mensen helpen je ook met eventueel je verhaal op te schrijven, ook voor de brede ondersteuning. En ze geven je ook informatie. En de diverse lotgenotengroepen. Oké. Ja. Super. Dankjewel. Dus, graag gedaan. En tot de volgende keer. Yes. Dankjewel. Doeg. Dit was Cultuur TV. We hopen dat jullie de informatie die wij hebben gedeeld verder delen. Het verspreiden onder mensen die het nodig hebben. Dankjewel, tot de volgende keer. Wil jij werken in de zorg? Aina Zorg staat voor persoonlijke zorg zoals het hoort. Ben je maatschappelijk betrokken? Heb je empathie en een goed luisterend oor? Neem dan snel contact met ons op. Voor meer informatie bezoek onze site ainazorg.nl met AI en A. Dan maken we snel een afspraak. Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. www.culturu.com for the generation.